Hey, dominee Bert hier van de Bethlehemkerk. Jullie kennen mij nog wel van de kerk- en schooldienst. Ik nodig jullie uit voor een andere dienst, de gezinsdienst. Op 19 februari om 10 uur hier in de Bethlehemkerk. Het is een dienst voor iedereen, voor groot en klein, voor jong en oud. We zingen liedjes met het orgel, maar ook met een band. En er zijn allerlei liedjes bij die jullie kennen. Waar gaat het over? Het gaat over Psalm 8. Lees hem thuis maar eens. Over God die alles gemaakt heeft, het grote heelal en de allerkleinste dingen die je door een microscoop moet bekijken. En hij heeft ook ons gemaakt, jou en mij. En hij vindt ons zo belangrijk dat hij zegt, zorg voor de aarde en zorg goed voor elkaar. Daar gaat het over, op 19 februari, 10 uur in de Bethlehemkerk. Ik hoop dat je komt. Ik heb nog één vraag aan jullie. Als jullie komen en zeggen van nou, ik zou graag dat de dominee bid voor dit of voor dat. Geef het even door aan de juf of de meester. Dan geeft die het wel door aan mij. En dan zorgen we ervoor dat we het aan God vertellen. Ik hoop jullie te zien op 19 februari, 10 uur, in de Bethlehemkerk. Doei!